zelden voor dat het aan de vorst is om de dans van de damesgarde van de prins aan heeft aan te bieden. Want het is normaal het voorrecht van de stadsprins van Remuin om de dans van zijn damesgarde aan een zwangers aan te bieden. Het doet mij plezier dat vandaag voor u te mogen doen. Damesgarde, Prinsenkapel, de dans van de damesgarde.
en houten op grond. En dan zeg je wat je wil, hoe lang dat wat je doet. Dan wel al zo'n vereniging in de rug, dat ken ik. Ze hebben jarenlang lopen. Leuk, wat ze van brengen wij die ook niet gewoon niet. Het zijn onze eigen aanprinsen van de nul. Als ze komen op, onder begeleiding van natuurlijk onze eigen prinsenpaal. Ja jongens, kom maar op die buurt. Jullie mee. Beste schaar, de bus wel gekomen naar een drukke oven in Zittert. Maar de vereniging heeft voordat het woord is, nog get te doen. We zijn samen met alle Romeinse verenigingen vanavond één onderling. En dat betekent dat we immers mogen bedanken de jarenlang met heeft gezorgd dat we één onder één kosten zien. En dat dat vrij en pijn maakt. We hebben met plezier 11 jaar lang mogen kijken naar immers die dit jaar heel ver de uur had voorgegaan. Ze schreef in gezet, hij werd man de tweede. En waarom werd er geen man de tweede? Omdat we al een man de eerste hadden en een schaar de eerste kregen. Maar, beste Herman Keizer, ik mocht niet vragen om samen met mevrouw Meer even zien of weer te komen. Zo weer de burgervader bedankt. Het mogen aan de pens gaan als er bedankt werd voor alles wat er deed voor de stad. Beste Herman was een van hetzelfde boeien. En we hebben genoten samen van een vastelovend 11 jaar lang, hoe dat zo burgemeester was. En door het spel gespeeld. Zo wie in de burger dat betaalt. Er waren geen opmerkingen hier, er waren geen opmerkingen door. Maar toen steeds door boven. En toen hebben ze gezorgd dat al die verenigingen met plezier vanavond bijeen zijn. Zo is het dat alle anderen. Nog niet weten, het Limburgs van Vrouwens Liedjesgevoel is gewonnen door Peter Jansen en Wim Jansen. En we gaan nog 10 aan. En voor degenen die morgenavond hier zitten, of nog niet zeker weten of ze kaart kopen, morgenavond